Ik heb de verschillende stemmetjes opgenomen met mijn gsm. Wel even gecontroleerd of bij de instellingen van de recorder op mijn gsm duidelijk aangegeven staat dat ik ga opnemen in WAV-formaat, in WAV-formaat. Niet in een ander formaat, want dan krijg je misschien een probleem om te importeren in Audacity. Nu ga ik dus, ik heb die bestandjes op mijn gsm opgenomen dus en dan verstuurd via mail naar mijn eigen adres. Dat is ondertussen gebeurd. Ik ga nu die audiobestanden importeren. Importeren audio. Hier heb ik alvast Roodkapje. Hier vraagt hij of je een kopie wil maken van het origineel. Hij zegt dat het veiliger is, dus kies ik voor het veilige. Dat is op dit moment niet zo belangrijk. Even testen of alles gelukt is. Maar grootmoeder... Oké, dat staat erop. Je hoort hier al een stukje geruis en gekraak voor mijn opname echt begint. Dus dat ga ik selecteren en verwijderen met de delete knop. Ik heb ook verschillende zinnetjes van Roodkapje na elkaar ingesproken met telkens een korte pauze tussen. Maar nu wil ik die van elkaar afsplitsen. Dus ik ga hier ergens met mijn cursor klikken. Ik klik op bewerken, clipgrenzen en splitsen. Sneller gaat met Ctrl+I. En nu zie je dat mijn opname opgesplitst is in 2 delen. Ik heb hier weer een heel stuk wit. Wit, leeg, niks opgenomen. Dus stilte heb ik niet nodig. Dus ga ik die ook weer selecteren en verwijderen. Even luisteren naar dit stukje. Grootmoeder, wat heb jij een grote neus? Oké, tot hier opnieuw hetzelfde. Bewerken, clipgrenzen, splitsen. Weer een stuk geen klank. Selecteren en verwijderen. En dan hier het laatste stukje. Mag ook weg. Dat is ook alleen maar ruis. Dat is mijn eerste stem. Stem van Roodkapje. Ik doe hetzelfde voor de wolf uiteraard. Importeren audio van de wolf. Openen. Opnieuw hetzelfde. En je ziet dat de wolf hieronder komt. Om dit ook weer wat van elkaar te gaan afsplitsen en onnodige dingen weg te kunnen halen, ga ik mijn Roodkapje even dempen, zodat ik het niet meer hoor. Dan kan ik hier gaan luisteren. Ja, die is om je beter te kunnen zien. Oké, dat is mijn eerste zinnetje. Weer hetzelfde. Bewerken, clipgrenzen, splitsen. Een stuk dat ik niet nodig heb, ga ik weer selecteren en verwijderen. Hierachter ga ik weer afsplitsen. Stuk pauze verwijderen. En hier vermoed ik, ja, dit heb ik ook niet nodig, is alleen maar een krakje. Ga ik ook verwijderen. Zo, dat is gebeurd. Ik heb nu de stemmen van zowel Roodkapje als de wolf. Ik ga die nu natuurlijk een beetje uit elkaar moeten schuiven en op de juiste plaats zetten. Daarvoor gebruik ik deze functie, die dubbele pijl, tijd verschuiven. Daarmee kan ik nu elke clip, zeg maar, gaan verschuiven. En op die manier kan ik die mooi in volgorde achter elkaar zetten. Je gaat horen, als ik hier nu even terug op selecteren klik. Jij grote ogen. Ja, die is om je beter te kunnen zien. Oké, zo ga ik dus verder gaan. Ik neem deze clip, dan komt Roodkapje terug. Deze gaan we weer wat opschuiven. Hier komt de wolf terug aan het woord. Ik schuif een beetje op. Dan hebben we terug Roodkapje. En dan komt de wolf terug. Nog even proberen of dit lukt. Neus.
is om je beter te kunnen ruiken. Grootmoeder, wat heb jij een grote mond? Dat is om je beter te kunnen opeten. Oké. Tot zover het verhaal van Roodkapje, maar natuurlijk wil ik nu ook nog een klein beetje geluid gaan toevoegen. Waar gaan we zeker geluid toevoegen? Hier ergens, ja, op het moment dat de wolf lekker aan het eten is. Hoe ga ik dit doen? Ik ga hier gewoon ter plaatse opnemen. Misschien nog een klein beetje reserve nemen, om je beter te kunnen opeten. Je merkt op dit moment, ik heb nu opgenomen op deze plaats, dat wou ik helemaal niet. Ik wou eigenlijk opnemen in een nieuwe track, zodat ik achteraf er ook mee kon spelen. Dat heb ik niet gedaan, ben ik eigenlijk vergeten, dus ga ik nu dat proberen te herstellen. Ik ga een track toevoegen. Een monotrack is goed, want ik neem gewoon met één microfoon op, dus dat is voldoende. En nu ga ik het geluid dat ik net heb opgenomen hier, dit stuk, het gruwelijke eetgeluid, ga ik hier kopiëren. En hier proberen te plakken met Ctrl-V. Deze heb ik eigenlijk niet meer nodig, dus die ga ik verwijderen. Deze heb ik ook niet nodig, ga ik ook verwijderen. Resultaat gaan we zo dadelijk even beluisteren. Je beter te kunnen opeten. Zo, de bruitage is gebeurd. En natuurlijk kan je nu overal in deze track, de audiotrack die ik net heb toegevoegd, kan je hier de geluidjes gaan toevoegen op het moment dat je ze nodig hebt.